vorige keer hebben we gelijkspel. Wat compleet niet nodig was. Dus dat wil ik deze keer absoluut vermijden. Ik zag gewoon dat je de hele tijd in het veld scherp bent. Slag scherp. En gewoon speel je eigen spelletje. Yes. De Northern Stars hebben dit seizoen maar één ding voor eigen. Kampioen worden in de 4e klasse. Vlien Wieke is een stapje dichterbij dat uiteindelijke doel kwam. Terug winst op de koprinner. Deze noordelijke sterren bin in de winningmoed en de Blue Devils uit Meppel die bin op zeker het volgende slachtoffer. Ja, wees. Je bent zo scherp als een mes. Och jongen, als een skeermes. Eerlijk is eerlijk, in de eerste inning gaat het voortreffelijk met de Northern Stars. Binnen enkele minuten is de 3-0 vastsprong een feit. En neert liep het dan een eenvoudige overwinning in de Patersteen. Ik zie dit helemaal goed komen. Maar het liep het wel of de vlugge vastsprong een verlammende uitwerking had. Na de eerste inning rint het net meer sanoffelijk bij de Ljouwertes. De ballen worden net meer voortslaan en als het wol slaget, dan ben ze weer te let op de honken. En die mooie 3-0 vastsprong verdwijnt als snier van de zinnen. We gaan nu weer langzaam allemaal voor die hoge verre bal slaan. Zorg gewoon dat je die laag pakt. Gewoon strak het veld in. Hun veld is niet zo sterk. Pak ze aan. De coach van de Northern Stars beziekt het van alles. Maar hij krijgt zijn ploeg maar net onder het honkballen. De Blue Devils scoren punt na punt en rennen uit naar een 4-3 vastsprong. En dus is het heel tijd hetzelfde beeld. Een teleurstelde coach van de Northern Stars en juichende Blue Devils. Het gaat niet lekker. Normaal loopt het veel soepeler, nou? En ik ben niet tevreden vandaag. Je bent niet blij. Nee, helemaal niet blij. Eerlijk gezegd, ik ben heel boos. De Stars rennen achter de feiten on. Na die 3 punten in de eerste inning hebben ze daarna geen punt meer scoord. En dat dus de Blue Devils nu al op 8 stenen. Nee, ik ben niet blij, maar het ligt aan onszelf. Dus we moeten zelf zorgen dat we het oppakken nu. En dan zullen we kijken of het straks met wat vers bloed erin, of dat even wat opschudt. Er komt een orenpitcher op de plaat. En deze omzetting zorgt het voor de ommekeer. De honkballers van Emmen versjoggen haren haast alle jaar op het trage ongooien van die nieuwe pitcher. 4 minuut en dan binnen Stars weer ontslag. Zorg gewoon dat je op dat honk komt. Vier wijd, wees geduldig. Maar als die goede bal komt, sla hem dan. En sla hem dan hard. Come on! Come on! De zonde inning die gaat de boeken in als de inning van de grote ommekeer. 1 voor 1 komen de Northern Stars binnen op de thuisplaat. We gaan er nu recht trekken, jongens. 8-7, hè? Ja, het wordt dus spannend. Ongelooflijk, dan kan het ook opeens ook heel snel gaan, hè? Omdat de bal rond is, nou? Nog altijd is er de vastsprong voor de Gosten, voor de Blue Stars. Maar Roberto Escalona, hij zorgt dan voor de liedmakker. 8-8. Hij moet gewoon daar staan, joh. Nou, het is weer een wedstrijd, Roberto. Ja, wat dacht je dan? 8-8. We komen niet voor Jan 0 hier. We komen om te winnen. En zo is het. De Stars willen meer. Ze willen de volle winst. En dit is de nog een 8. En even later is de 10-8 een feit. Nou, dit had ik eerlijk gezegd niet meer voor mogelijk gehouden. Ik wist dat we het kunnen, dus ik begon hem wel te knijpen. Maar nu moeten we ook nog even door. De wedstrijd is nog niet over, maar zo horen we het honkballen. Dus we gaan kijken of we dat gewoon in kunnen houden. Maar de Northern Stars jouwen het net meer uit hand. Na nog een innings is de einduitslag 13-10 voor de Ljouwertes. Zo bloot de ploeg op kampioenskoers. Ik ben nu ontzettend blij, echt. Ik ben in tijden niet zo blij geweest. We hebben vorige week van de koploper gewonnen, maar dat was een veel ruimere zege. Ik ben nu ontzettend blij. Echt.